3, 2, 1. Op tweede paasdag werd in het dorpje Zwamen traditioneel de Zwamer Paasloop georganiseerd. Honderden deelnemers uit de hele regio, maar voornamelijk uit Midden-Limburg, doen met aan deze wedstrijd. Allereerst was het de beurt aan de 5 kilometer renners. Rick van der Sterre, momenteel woonachtig in Frankfurt am Main, was de snelste in een recordtijd van 16 minuten en 51 seconden op de 5 kilometer. Pas ruim 2 minuten later kwam Sten Hoeimakers uit Romein als tweede over de finish. Bij de dames was Karin Giele uit Tegelen de snelste, gevolgd door Femke Schepers uit Herkenbos. Meteen na de 5 kilometer was de langste run van de dag gehaaien. Door gans Zwamen was een parcours van 10 kilometer uitgezet. Rob Linders uit Venlo was met 34 minuten en 14 seconden als eerste binnen, gevolgd door Ronald Langehuizen uit Romein en Sjaak Niesse uit Zwamen. Bij de dames was de Duitse Marijke König uit Düsseldorf de snelste. In de kidsrun voor kinderen tot en met 17 jaar was een parcours van 2,5 kilometer uitgezet. Winnaar werden Liam Ernst uit Belveld. Bij de meisjes was Lieke Rijt uit de Ruiver de snelste. Toen was het de beurt aan de kinderen tot en met 12 jaar. Die renden precies 1 kilometer. Door Duitsland afkomstige Joël Etienne was het snelste. Stan Hotselmans was de snelste jongen uit Zwamen op een derde plek. Bij de meisjes won Isis Levels uit Bezel. Jong geleerd is uitgedaan. De kids toen met 7 jaar kwamen ook nog aan de beurt. En winnaar bij de jongskes was Daan Frederiks. Sophie Rozema was het snelste van de meisjes. Zo'n beetje alle deelnemers in deze categorie waren afkomstig uit het eigen dorp. En we bedanken Tim Hebbe voor het maken van de beelden.